Go! Vier mannen aan het begin van een avontuur. Jeroen kon er deze keer niet bij zijn, maar dat mag de pret niet drukken. We gaan weer naar Italië, maar pakken het dus even anders aan. Te beginnen bij de Stella Alpina Rally, een motortreffen op het dak van Europa. In Den Bosch pakken we de trein naar Alessandrië. Wil je dan wachten ook? Wel, eigenlijk een bakje met een Bosse bol willen. Ja! Ja. Hallo? Hallo? Mooi laag, hè, hier, hé? Ja, best wel. Ik heb het helmpje maar afgedaan. Oh, de keer de balken eruit koppen. Ja, ik had ook telkens doenk, doenk. Ja, mooi lullig. En als de motoren eindelijk vastgeknoopt zijn, kunnen we op weg. Deze manier van reizen scheelt ons zo'n 900 kilometer en dat is al gauw 1,5 dag vakantie. En dat terwijl we rustig drinken en slapen. Volgens mij sta ik niet vooraan. We moeten nog even wachten op de motoren en dan hebben we nog een probleempje op te lossen. Lennart heeft alweer een sleutelmoment, want de ventilator doet het niet. Jij bent de eerste vandaag, Lennart. Ja, ik ben de eerste. Daarom draait het motortje nu en wachten we rustig af tot de ventilator aanslaat. Maar wij zijn niet de enige met pech. En die mevrouw zit te wachten totdat verderop op de autotrein die auto een keer gaat rijden. Maar ze krijgen de auto niet aan de praat. Lullig. Maar zoals gewoonlijk zijn wij weer vrij vlot onderweg. Onderweg naar Bardoneglia. En wat valt ons op aan Italië, Lennart? Dat het hier allemaal erg ingewikkeld is. En maar dat ze wel heel erg lekker weer hebben, hè? Nou, het is bloedheet. Godverdomme. Ik zweet me helemaal uit. Het Lab Lazarus. En knop de route even in. De Italiaanse snelwegen zijn bezaaid met tolpoortjes. En dat zorgt voor het nodige oponthoud. En irritatie. En het is niet blij met al dat betalen. Ik word hier heel chagrijnig van. Dat is die, Maar eenmaal van de snelweg af kunnen we genieten van de schoonheid van Italië. Ja, Ik vind het inderdaad Wat een gewoon bevrijding. ongelooflijk veel geld. We hebben 12, 15 of misschien zelfs wel 20 euro betaald voor slecht wegdek, 100 rijden en niks zien. We hebben biertijd voor het bakje nu. We kunnen in ieder geval rustig een supermarktje inderdaad zoeken. nou. Met samengeknepen billetjes naar boven. Nou, En dat voor 20 euro tol. vakantie is begonnen, Lennart. Ja. De vakantie is inderdaad begonnen. Vanaf hier geen snelweg meer, want we trekken de bergen in. En hier kwamen we voor. Daar waar het asfalt ophoudt, begint het avontuur. Waar zijn de jonkjes nou? Helemaal eerlijk is dit plaatje niet, want Lennart staat voor de tweede keer op deze berg. Maar die jongens weren zich kranig en ploeteren de berg op. Het is duidelijk, dit is geen Friesland meer. En zelfs hier zorgen personenauto's voor het nodige oponthoud. Maar gelukkig, we kunnen er voorbij. We stoppen maar eventjes om op André te wachten. Want ja, hij heeft geen allroad. Dit vind jij nou leuk. Dit vind ik nou leuk. Dit vind jij leuk.
Ik vind het ook leuk. Oh, Ja. Thomas vindt het ook leuk. En jij dan, Peter? Even voor het plaatje. Kijk, dit dan weer wel. Een stuwmeertje. Leuk hoor. Daar is André ook. Vind je het ook wel leuk? Het is stoffig hier. Ja. Er zijn wel meer mensen die hier willen rijden. Het jaar ervoor heeft Lennart hier gekampeerd. Ook een mooi plekje, maar wij gaan even verder. Naar het grote basecamp. Maar wel even opschieten, jongens. En daar zijn we dan, het basecamp. En we worden gelijk verwelkomd door een dronken Italiaan. Het feest is begonnen. Boeien. We schakelen even over naar de indrukken van Peter. En volgens mij kom ik hier zo aan bij het basecamp 2. En Peter, wat vinden we ervan? Het is hier een gezellige boel. Het is hier een soort kamp. En ja, een beetje cross op die brommetje. Oh, dat is leuk. De jongens zijn op zoek naar een plekje. Daar staat Lennart op de berg. Mooi. Het is een beetje lowland-achtig. Of ja. Jongen met een heel strakke hempje aan en tattoos. En een fikkie stoken hier. Het is hier één groot gezellig feest. Kijk. Lennart neemt nog even wat spulletjes mee. Naar ons kamp. Hier. De groepies. Hey. Ja, we kwamen zomaar even met mensen die jou herkenden van de filmpjes. Het wordt koud in de bergen 's nachts, dus moet er rap hout gehaald worden. Net nog een klein beetje. Ja. Is dat los op jouw motor? Ja, dat ligt los bij mijn motor nu. Jongens, we hebben een vuurtje. Ze hebben wel meer plekjes waar ze het gezellig hebben met elkaar. De jongens slapen allemaal nog. Maar het kamp ontwaakt. Dat is dan wel weer leuk. En ook Thomas heeft goed geslapen, ondanks dat hij het wel een beetje koud had. Het zal hier vannacht eens een graadje of 5 misschien wel geworden zijn. Naast dat het hier wel mooi is, ligt er ook gewoon bijna op dezelfde hoogte nog sneeuw. En omdat Jeroen er niet is met zijn koffiepotje, moeten we de koffie maar zo zetten. En na de koffie snel rijden. De Stella Alpina wordt al meer dan 40 jaar georganiseerd. Tweede zondag van juli kan je erbij zijn. Met z'n allen rijden we dan de Col de Sommeiler op. En het kan op een gewone motor, maar... En daar komt André aan. Op de gewone brommer. En hij komt er ook. Ook in de bochtjes. Maar André heeft nog een lange weg te gaan op zijn gewone motorfiets. We zijn nog maar net onderweg. En hier beneden heb je dus ons kamp. Ja, hè? Ja, leuk paadje. Je komt hier anders nooit. Nee. Maar wat is dat? Het bewijs.
Zwaarder is niet altijd beter. Ja hoor. Knap hoor. Onderweg kom je van alles tegen. En hoe hoger je komt, hoe pittiger het wordt. André durft het aan. Steekjes. Dag Lennart. Waar moeten we naartoe? Hoger nog. Daar ergens naartoe. Ho. Wel een beetje opletten bij de bochten, want je rijdt zomaar te ver door. Laten we maar even kijken hoe André dit gaat doen. Het was namelijk wel een pittig bochtje. Ik ben benieuwd. Nee? Oké, André blijft er staan. Dag Captain Slow. Wij gaan verder. Je vindt de weg terug wel, hè? Doei doei. En soms moet je even stoppen om te genieten van het uitzicht. En dat is prettig combineren met even bijkomen. En? Ja. Heftig hè? Gaat goed. Wel inderdaad die stukken met sneeuw en dan zo'n plepje erbij. Ja. Dat is inspannend. Hoe gaat ie? Ja, we komen er wel. Ja, je motortje staat niet eens te loeien. Hoor je het? Ja. Godverdomme wat stoer is dat joh. Ja. Er zijn er veel die je met een vrouwtje. Ik ben heel wat vrouwtjes tegengekomen. Maar allemaal even wat lichtere motortjes zowat. En lichte vrouwtjes. Ja, en kleine vrouwtjes inderdaad. Even voor de volledigheid, er zijn natuurlijk ook vrouwen die gewoon zelf rijden. Net als dat er gewoon zware motorfietsen met duo de berg op klauteren. Zoals een BMW GS 1200. Oh, best knap. We staan hier op het hoogst haalbare punt. Dit is het pad. Nou, dat is voor ons niet meer te doen. Peter, heeft nog een koekje? Nee, ik heb geen koekje. Oké. Blijf je nog even staan, want dan pak ik een koekje. Omhoog was redelijk te doen. Maar naar beneden, nou, is toch weer anders. We zullen het zien. Daar hebben we Thomas. En je moet ook weer naar beneden. Als het goed is, zien we Lennart daar ook ergens rijden. Ja, die draait daar volgens mij zijn bochtje. Moet er even wachten op de auto. Even een praatje houden met de meneer op de auto. Is een enorme plak sneeuw. Dus ik weet het niet, nee. Nope. Ik heb nieuwe vrienden, dus ik zie het. Zal ik hen er even voorbij, of gaan jullie door? Oké.
Veel plezier, André, met je nieuwe vrienden op 4 wielen. Bah! Maar ach, geniet jij maar lekker van het uitzicht, dan spelen wij nog even door. Ja, niks meer. Maar André's motor staat daar volgens mij, dus we kunnen daar ook op André wachten. Oei, Thomas in de problemen. Even kijken of we moeten helpen. Daar maar even parkeren. Oh, Thomas redt het, maar nu staan we in de knoei. Maar gelukkig wordt er druk gecommuniceerd op de berg. Doe maar, jongens. Ja, Nou, dat duurt te lang hoor. Doei doei. Mooi hoor. Maar dit is alweer de 3e keer dat we hier staan. Ach, het verveelt nog steeds niet. We hebben nog niet genoeg gehad, dus we gaan André maar even bezoeken. Kijken hoe ver hij gekomen is met zijn nieuwe vrienden. Ja, want het is warm. Hier hadden we een stickertje moeten halen, maar helaas, de stickertjes zijn weg. Maar gelukkig is de berg er nog. meisje. Door. Wij staan voor de 2e keer aan de top. Ongeveer 2750 meter. Zegt die man dat op zijn GPS? André is hiermee omhoog gekomen met zoiets. Want hij kwam niet verder met zijn Silverwing. Nee, 1190. Deze die durven zelfs zo te parkeren. Dus ze zullen ook wel weten wat ze doen. Misschien had André zo'n motor moeten kopen. Dan was hij vast wel boven gekomen. De 4e keer dezelfde bocht. Maar al die oefening heeft niet zoveel invloed op de snelheid. En soms kan je beter even wachten tot je de berg voor jezelf hebt. En we hebben het alweer lekker warm gekregen. Hier is een watertje. En daar willen de jongens graag doorheen. Nou, dan gaan we dat eens even filmen. Eerst Lennart maar even. Zo. Dat was stoer. Thomas moet misschien een beetje rustiger aan. Goddamn. Dit is nog een mooi stukje om te rijden, zal ik je vertellen. Maar dat lukt allemaal prima. Zo hoort het, André. Lekker op de motor. Ik ben benieuwd wie de dagbokaal verdiend heeft. Kop hem maar in, Lennart. Ik heb zoiets.
Er is er één die heeft zijn best gedaan op een motor die het niet kon. Die is met zijn babbeltje bovenaan de berg gekomen. Dat is waar. Net zo ver als wij. Ja, het is geen babbeltocht, hè? Ja, dat valt te bezien. Ik noem dat tapperen. Tapperen. Ja. Ja. Ah ja. Dus, tenminste als iedereen het ermee eens is. Ja hoor. Kijk, Nou, gefeliciteerd jongen. dankjewel. De avond valt en het kamp is bijna verlaten. Het wordt al kouder, dus er moet maar rap een vuurtje komen. Maar dat is nog niet makkelijk. Lukt het, heren? Ja. Maar wat vochtig. Ik ben even een beetje te laat binnen. Het wil niet echt vlotten, maar zoals gewoonlijk heeft Peter weer de oplossing. Als die behelpen maar het spul dat heeft, hè? Dat is survivalen. Je kan moeilijk lopen doen. Dan houd je touwtje. Maar je nog gewoon benzine hebt. Oma. Oké. Dan doet hij het zo ook. Weer. Zo. Survival regel nummer 1. Nooit meer ergens meer energie insteken dan absoluut noodzakelijk is. Goed zo, Peter. Goed hè? Een beetje euforisch zitten de mannen aan het kampvuur. Maar helaas, daar was de camera niet bij. De volgende dag wacht een nieuw avontuur. En dat kunt u zien in de volgende aflevering van deze barreltrip. We gaan dan naar Mont Jaffrot. En dat wordt weer spannend.